Aan het eind van 1910 was in de Grafton Galleries in Londen een expositie te zien met de titel Manet en de Postimpressionisten. Dat was de eerste keer dat de term postimpressionisme werd gebruikt. Er waren ongeveer 150 werken te zien van kunstenaars die heel verschillend werkten, maar met elkaar gemeen hadden dat ze het impressionisme te oppervlakkig en te naturalistisch vonden en daarom nieuwe wegen waren ingeslagen. In deze video bekijken we het werk van een aantal van die postimpressionisten en onderzoeken we hun invloed op de moderne kunst. Postimpressionisme is dus geen stijl of stroming, maar een verzamelnaam voor allerlei kunstopvattingen die in de laatste 20 jaar van de 19e eeuw waren ontstaan, in de periode die we ook wel fin de siècle noemen. Het fin de siècle werd door veel mensen in die tijd gezien als een periode van moreel verval. De welvaart van de welgestelde middenklasse, de bourgeoisie, had bij deze groep tot verveling, cynisme en pessimisme geleid. En veel kunstenaars zagen het als hun opdracht een tegenwicht te bieden aan deze leegte. Bohemian kunstenaars in Parijs zetten zich niet alleen met hun werk, maar ook met hun hele anti-burgerlijke levensstijl af tegen de bourgeoisie. De bourgeoisie vertrouwde op de wetenschap en de rede. Zij wilde de objectieve werkelijkheid blootleggen en het mysterie vernietigen. De bourgeoisie hield van fijn geschilderde, naturalistische schilderijen, die makkelijk te begrijpen waren en niets aan de verbeelding overlieten. De postimpressionistische kunstenaars daarentegen legden de nadruk op irrationele factoren, zoals het geheimzinnige, het onbekende en het wonderbaarlijke. Zij zagen zichzelf als gidsen in de wereld die buiten het bereik van de rationele methodes ligt, die van de zintuigen en gevoelens. Zij probeerden de waarheid te vinden onder het oppervlak van het bekende en het onzichtbare zichtbaar te maken. De schilder Émile Bernard was een van de eerste schilders die bewust de natuurgetrouwe weergave loslieten. Bernard besefte dat hij niet de zichtbare werkelijkheid moest bestuderen om tot de essentie van de dingen door te dringen, maar dat hij zich moest concentreren op de ideeën van de dingen, zoals die in zijn geheugen waren opgeslagen. Daar waren ze namelijk gefilterd en ontdaan van nutteloze nuances en details. Alle lijnen teruggebracht tot hun geometrische architectuur. Alle kleuren teruggebracht tot de primaire kleuren van het prisma. Bernard had veel invloed op andere kunstenaars, vooral via de kunstenaarsgroep in het dorp Pont-Aven in Bretagne, waarvan hij deel uitmaakte en waarin hij ook samenwerkte met Paul Gauguin, met wie hij de term synthetisme bedacht. Gauguin vond, net als Bernard, dat de waarneming maar een deel van het creatieve proces was en dat de inbreng van het geheugen, de verbeelding en de emoties uiteindelijk voor de zeggingskracht van het kunstwerk moesten zorgen. Zo ontstond een expressieve stijl, waarin kleuren en vormen niet meer alleen werden ingezet voor de weergave van de zichtbare wereld, maar ook zelfstandige dragers van betekenis en emoties werden. Gauguin wilde in zijn schilderijen geen bekend of herkenbaar verhaal vertellen, maar zijn werk zit toch vol met voorwerpen, figuren en dieren, maar ook met kleuren en vormen, waarvan je voelt dat ze een symbolische betekenis hebben. Niet voor niets zagen de symbolistische dichters en kunstenaars in hem hun leider. Dit schilderij is getiteld Het visioen na de preek. Gauguin schilderde het in 1888, 2 jaar nadat hij in Pont-Aven was komen wonen. Op het schilderij zien we onderaan een priester en 12 boerenvrouwen in de klededracht van Bretagne. En rechtsboven, door een boomstam optisch van hem gescheiden, de Bijbelse aartsvader Jacob, in gevecht met zijn geweten in de vorm van een engel, naar een verhaal uit het Bijbelboek Genesis. Aan Van Gogh schreef Gauguin over dit schilderij:
Het landschap en het tafereel van de worsteling bestaan alleen in de verbeelding van de in gebed verzonken mensen, als een resultaat van de preek. Veel elementen in het schilderij lijken een symbolische betekenis te hebben. De rode kleur van de grond voor de strijd, de appelboom voor de kennis van goed en kwaad, het groene blad voor de belofte van de verlossing en de koe voor de vruchtbare aarde. Gauguin heeft de vormen, verhoudingen en ruimtelijkheid ondergeschikt gemaakt aan de spirituele boodschap. Ook een duidelijke lichtbron ontbreekt. Gauguin heeft hier definitief gebroken met het impressionisme en het naturalisme. In Bretagne zocht Gauguin naar het natuurlijke, eerlijke en ongerepte, maar het was daar nog niet puur genoeg. Daarom vertrok hij in 1891 naar Frans-Polynesië in de Grote Oceaan, om echt te kunnen ontsnappen aan alles wat kunstmatig en conventioneel was. Twee vrijwel naakte Polynesische meisjes kijken melancholisch het beeld uit. Het zwartharige meisje heeft haar benen gekruist als een Boeddhabeeld. Op de voorgrond zien we een paar exotische bloemen en de achtergrond wordt gevormd door bomen en planten met uitbundige roze bloesem. Aan de linkerkant een man met een blanke huid, rood haar en groene ogen, die peinzend zijn hoofd met zijn hand ondersteunt. Het is een portret van de schilder Meijer de Haan, met wie Gauguin in Bretagne heeft samengewerkt. De beide meisjes en de man zwijgen. Het is Gauguin die de exotische sagen vertelt. Sagen uit een verdwenen wereld in harmonie met de natuur. Gauguin gebruikte ook hier de vlakke en kleurrijke schilderstijl die hij in Pont-Aven had ontwikkeld. De verwerping van het idee dat de gelijkenis met de zichtbare werkelijkheid altijd de maatstaf voor de kwaliteit van een kunstwerk moest zijn, was een eerste stap op weg naar de moderne kunst. Maurice Denis vatte het synthetisme in 1890 als volgt samen. Het is goed om te onthouden dat een schilderij, voordat het een strijdpaard, een vrouwelijk naakt of een verhaal is, in wezen een plat oppervlak is, bedekt met kleuren die op een bepaalde manier zijn geordend. Met deze moderne, formalistische benadering van het kunstwerk bevrijdde ook de kunsttheorie zich van het academische keurslijf. Gauguin zei: "Hoe zie je deze bomen? Ze zijn geel. Goed, gebruik dan geel. En die schaduw is tamelijk blauw. Geef die dan weer met zuiver ultramarijn. Die rode bladeren? Gebruik vermiljoen." De kunstenaars die de stijl van de academie achter zich lieten, ontwikkelden veel verschillende stijlen, op basis van veel verschillende theorieën, en ze vormden allerlei kringen, groepen en scholen in voortdurend wisselende samenstellingen. Ze gingen wel allemaal nadenken over de rol en de betekenis van kunst en ontwikkelden zo hun eigen zienswijzen die de inspiratie zouden vormen voor jongere generaties en die tenslotte tot de moderne kunst zouden leiden. Paul Cézanne was een man van de structuur. Hij wees het impressionisme niet af, integendeel, hij deed 2 keer mee met een impressionistische groepstentoonstelling en hij was zeer geïnteresseerd in de effecten van licht en kleur. Maar in tegenstelling tot de impressionisten ging het Cézanne niet om de indruk van het vluchtige moment. Hij wilde juist de fotografische kijkwijze van 1 oog, 1 standpunt en 1 moment loslaten en verschillende indrukken en gezichtspunten in 1 schilderij combineren tot iets geheel nieuws en eeuwigs. Parallel aan de natuur, waarin alles afhankelijk is van al het andere, bouwde hij zijn schilderijen op, waarbij iedere vlek en ieder vlak afhing van al de vorige. Hij construeerde zijn schilderijen dus tot een zelfstandig beeld, niet tot een imitatie van de natuur,
en hij werkte met vereenvoudigde vormen en vlakken. Cézanne deed in 1904 de beroemde uitspraak: behandel de natuur in termen van zijn geometrische vormen van de bol, de cilinder en de kegel. De ideeën en werkwijze van Cézanne waren van grote invloed op de ontwikkeling van de moderne kunst. Zo ontwikkelde Georges Braque het cubisme na intensieve analyse van het werk van Cézanne. Ook werk van Vincent van Gogh was op de tentoonstelling Manet en de Postimpressionisten te zien. In het jaar van die tentoonstelling, 1910, was Van Gogh al 20 jaar dood. En inmiddels was men wel gaan inzien hoe groot zijn kunstenaarschap was geweest. Maar tijdens zijn leven had nog bijna niemand dat gezien en werd zijn werk nog niet begrepen. Het was te vernieuwend. Van Gogh paste zich niet aan, maar zette zich ook niet af. Hij vernieuwde niet om het vernieuwen. Hij kon eenvoudig niet anders. Zijn werk ontstond vanuit een innerlijke gedrevenheid en hartstocht. Zijn werk is zo sterk omdat Van Gogh het wezen van mensen en dingen doorziet en door middel van verf en doek weet bloot te leggen. Een echte visionair. Als kunstenaar was Van Gogh een laatbloeier. Hij begon als kunsthandelaar, maar wilde liever dominee worden, net als zijn vader. Toen dat mislukte, probeerde hij het als prediker onder de allerarmsten in de Borinage, een Belgische mijnstreek. Ook dat was geen succes. Pas in 1880, op zijn 28e, besloot Vincent kunstschilder te worden. Hij volgde geen opleiding en in het begin was dat goed te zien. Zijn eerste werken zijn nog behoorlijk onbeholpen. Maar van het begin af aan toont Vincent een enorme gevoeligheid en een groot inlevingsvermogen in zijn onderwerpen. Deze aquarel bijvoorbeeld, De armen en het geld, toont een rij mensen voor een loterijkantoor. Heden trekking staatsloterij staat er naast de deuropening. Van Gogh schilderde de mensen met lompe omlijnde vormen en gebruikte grauwe, sombere kleuren. Misschien is het niet heel mooi gedaan, maar we zien wel meteen de armoede en het gelaten wachten van deze mensen, die hopen dat achter de deuropening het geluk op hen wacht. Vincent werd aangetrokken door het eenvoudige boerenleven. Het eerlijke, ongepolijste en oermenselijke karakter van de boerenbevolking fascineerde hem en tegelijkertijd trok hij zich hun armoede en harde bestaan aan. Hij was een groot bewonderaar van de kunstenaars van de school van Barbizon, vooral van Jean-François Millet. De criticus Théophile Gautier had over Millets schilderij De Zaaier geschreven dat het leek te zijn geschilderd met de aarde waarop hij zaaide. Dat trof Vincent enorm. Ook hij streefde naar eenzelfde samensmelting van vorm, voorstelling en betekenis. Bovendien had Vincent zelf een zaaier des woords willen worden, zoals hij eens aan zijn broer Theo schreef. De zaaier op het land stond model voor de zaaier van het woord van God, en die religieuze roeping liet Vincent nooit helemaal los. De zaaier verwees ook naar de cyclus van de natuur en van het leven. Zaaiers hielden Van Gogh zijn hele kunstenaarsleven bezig. In totaal maakte hij meer dan 30 tekeningen en schilderijen met hetzelfde thema. Vincent wilde net als Millet een boerenschilder zijn en na een verblijf in Brussel en Den Haag ging hij naar Drenthe, toentertijd het meest landelijke en achtergebleven deel van Nederland. Vincent schreef daarover later: vergeet niet dat ik bepaald overtuigd ben dat een boerenschilder niet beter kan doen dan een voorbeeld nemen aan Barbizon. Wonen en leven goed midden in hetgeen men schildert, want het is buiten iedere dag nieuw en anders. Na 3 maanden Drenthe ging hij in december 1883 weer bij zijn ouders wonen. Zijn vader was inmiddels predikant in Nuenen. Daar maakte Vincent zijn beroemdste schilderij als boerenschilder, de aardappeleters. Hij schilderde de 5 figuren in aardkleuren, zowat de kleur van een goed stoffige aardappel, ongeschild natuurlijk. Hij was er zich van bewust dat hij geen schilderij had gemaakt dat volgens de traditionele opvattingen mooi genoemd kon worden. En hij schreef aan zijn broer dat hij dat ook helemaal niet had gewild.
Wie liever de boeren zoetsappig ziet, ga zijn gang. Ik voor mij ben ervan doordrongen dat het op den duur beter resultaten geeft ze in hun ruwheid te schilderen dan conventionele liefheid erin te brengen. Zijn doel was de kijker te laten zien dat die mensen die bij hun lampje hun aardappels eten, met de handen die zij in de schotel steken, zelf de aarde hebben omgespit. Het schilderij moest de realiteit van het harde boerenleven verbeelden. De boeren gaf hij daarom grove gezichten en knokige werkhanden. Vincent wilde dat het deed denken aan een heel andere manier van leven dan die van ons, beschaafde mensen. Hij wilde helemaal niet dat iedereen het zomaar mooi of goed vond. Vincent vond dat hij nu echt iets had bereikt. Hij schreef: op het punt waar ik nu sta, zie ik kans om een gevoelde impressie te geven van wat ik zie. Niet altijd letterlijk precies, veel eer nooit precies, want men ziet de natuur door zijn eigen temperament. Zijn vriend Anton van Rappard en zijn broer Theo waren echter verbijsterd door de grofheid van de figuren en de duisternis van het geheel. Vincent was daar behoorlijk teleurgesteld over en hij zag in dat hij zich weer wat meer onder de kunstenaars moest begeven om aan te kunnen blijven voelen hoe de kunstwereld zich ontwikkelde. Niet lang daarna stapte hij op de trein naar Parijs, waar zijn broer Theo toen ook woonde en werkte. In Parijs maakte hij kennis met de impressionisten en 5 maanden na aankomst schilderde hij dit. Wat het eerst opvalt is dat hij de kleuren veel zuiverder en helderder gebruikt dan in de Nederlandse schilderijen, maar ook de los van elkaar geplaatste verfstreken, die zowel de vorm versterken als het geheel een levendige, ritmische structuur geven. Het zouden de kenmerken worden en blijven van Van Goghs kenmerkende stijl, samen met de grote invloed van Japanse prenten die, nadat Japan in 1854 de grenzen had geopend, in grote aantallen in Europa te vinden waren. In de winter van 1886-1887 kocht hij 660 Japanse houtsneden, die hij veelvuldig bekeek en bestudeerde. Volgens Van Gogh moest de kunst van de toekomst kleurrijk en vrolijk zijn, net als de Japanse prentkunst. De stijl van Van Gogh werd duidelijk beïnvloed door de Japanse prenten. Vanaf 1888, toen Van Gogh naar Arles in Zuid-Frankrijk was verhuisd, werden zijn composities platter, feller van kleur, met een heldere lijnvoering en decoratieve patronen. In Arles vond Van Gogh waar hij steeds naar had gezocht. Hij kwam aan in het vroege voorjaar en onder de heldere zon van Zuid-Frankrijk spatten de kleuren van alles af. Vanaf 1 mei huurde hij een woon- en werkruimte, net buiten de stadsmuur. Daar was hij enorm productief. Hij maakte er gemiddeld 1 schilderij in 2 dagen. Hij vervolmaakte er zijn beeldtaal, waarmee hij zijn intense beleving van zijn omgeving, zowel het landschap als de mensen, zichtbaar kon maken. Tegelijkertijd werd hij geteisterd door aanvallen van waanzin. Van het gele hoekpand waarin hij woonde, wilde hij een kunstenaarshuis maken, waar schilders samen konden wonen en werken. Alleen Gauguin kwam erop af en die samenwerking duurde ook maar enkele maanden. Na een knallende ruzie met Gauguin werd Van Gogh een jaar lang opgenomen in een psychiatrische kliniek. Toen hij in mei 1890 uit die kliniek werd ontslagen, ging hij weer in de buurt van zijn broer wonen, in een dorpje niet ver van Parijs. Daar maakte hij in 10 weken nog zo'n 75 schilderijen. De kunstenaar, arts, homeopaat en psychiater Paul Gachet ontfermde zich daar over Van Gogh en hij liet zich ook door hem portretteren. We zien een peinzende, ietwat zorgelijk kijkende man met vriendelijke ogen in een melancholische pose. Dr. Gachet was voor Vincent de laatste goede vriend die hem begreep. Ik heb een portret van Dr. Gachet geschilderd, met de trieste uitdrukking van onze tijd, schreef hij aan zijn broer. Hij schreef ook dat hij dacht dat Gachet zieker was dan hij zelf, of minstens even ziek. Maar hij schilderde hem met sprankelende penseelstreken en gloedvolle kleurcontrasten. Toen Vincent weer een depressie voelde naderen, pleegde hij op 26 juli zelfmoord.
Een van zijn laatste schilderijen was Korenveld met kraaien. De schrijver en psychiater Frederik van Eeden schreef daarover. En dan een lang, laag schilderij. Een korenland, hard, donkergeel. De gele korenbossen zwaaien woest door elkaar. Ze zijn ruig en grof geschilderd. Ze vullen de ganse lengte van het stuk, meer dan de halve hoogte. En boven dit sterke, somber geel een zware, donkerblauwe lucht van een verschrikkelijk, dodelijk zwart blauw. En uit die gele korenstorm fladdert een wolk zwarte grote vogels omhoog in het donkerblauw. Het was voor mij een geweldige expressie van de uiterste vertwijfeling. Zijn kunstenaarsvrienden en sommige critici waren best te spreken over zijn werk, maar door het publiek werd Van Gogh tijdens zijn leven niet begrepen. Van Gogh verkocht maar 1 schilderij. De criticus Joseph Jacob Isaacson schreef in 1888: Eén ken ik, een enig pionier. Hij staat alleen te worstelen in de grote nacht. Zijn naam, Vincent, is voor het nageslacht. Dat hij 100 jaar na zijn dood een van de beroemdste schilders ter wereld zou zijn en er tientallen miljoenen zouden worden betaald voor zijn schilderijen, was voor hem natuurlijk onvoorstelbaar. 9,500,000. Lots of places, 10 million. Going on, 500,000. Behalve met de kwaliteit van zijn werk, heeft dat ook te maken met zijn levensloop. Zijn medeleven met de allerarmsten, zijn mislukking als predikant en prediker, zijn bevlogenheid voor de kunst, het gebrek aan erkenning en zijn tragische ondergang als gevolg van psychoses vormden de aanleidingen om hem neer te zetten als een meelijwekkende held en een miskend genie. Een beeld dat op vele punten niet klopt. At 22,500,000 pounds for the last time. Zijn grote bijdrage aan de kunst is dat hij de expressie boven de representatie stelde. Dat hij het veel belangrijker vond wat het beeld met het gemoed van de beschouwer deed, dan dat het plaatje klopte. Dat hij, met andere woorden, de voorstelling ondergeschikt maakte aan de vormgeving. Deze visie zou van zeer grote invloed zijn op het werk van de Fauve, de expressionisten en de vroege abstracten, en daarmee op de hele moderne kunst. In 1886 had Vincent van Gogh in Parijs kennis gemaakt met de 11 jaar jongere kunstenaar Henri de Toulouse-Lautrec. Toulouse-Lautrec maakte toen deze pasteltekening van Van Gogh. Henri was het enige overlevende kind van ouders uit 2 oude adellijke families en werd geboren in Albi, in het zuiden van Frankrijk, waar hij ook het grootste gedeelte van zijn jeugd doorbracht. Door die rijke ouders had hij nooit gebrek aan geld. Hij was wel beperkt doordat hij een erfelijke botaandoening had en als kind 2 beenbreuken opliep die slecht genazen. Hij had daardoor heel korte benen en werd niet groter dan 1,52 meter. Hij liep altijd met een wandelstok. In Parijs ging hij het extravagante, onbezorgde en ongeremde leven leiden van een bohemien. Zijn leven speelde zich grotendeels af in het milieu van de demi-monde, tussen luxe prostituees, minnaressen die rijke Parijzenaren hun geld afhandig maakten, mooie danseressen, circusartiesten en nachtclubsterren. Hij bracht als geen ander het kleurrijke en theatrale leven van Parijs in de late 19e eeuw in beeld, zonder daarover te willen oordelen en zonder te willen provoceren. De brave burgerklasse zag natuurlijk alleen normvervaging en moreel verval. En misschien hadden ze wel gelijk, want Toulouse-Lautrec ging te midden van bordelen en prostituees uiteindelijk ten onder aan alcoholisme en syfilis.
Dit kijkje in de salon van een bordeel in de Rue des Moulins schilderde hij in 1894. De prostituees in hun dunne en weinig verhullende kleding wachten ongedwongen op hun volgende klant. Toulouse-Lautrec heeft ze nonchalant geschilderd, vluchtig en schetsmatig, en daardoor zien ze er behalve nonchalant ook kwetsbaar uit. Toulouse-Lautrec kende hen en zij vertrouwden hem. Een oudere dame, de bazin van het bordeel, kijkt ons met een treurige blik aan. Het pompeuze, versleten interieur versterkt de treurigheid. Toulouse-Lautrec voelde zich door zijn handicap ook een tweederangsburger en hij wilde zijn werkelijkheid laten zien. Hoe zijn werk zich verhoudt tot de academische schilderkunst wordt duidelijk als we er een schilderij naast zetten van de academische schilder van zijn tijd, William Bouguereau. Waar Toulouse-Lautrec een beeld schetst van de rauwe werkelijkheid, blijft Bouguereau dromen van ideale schoonheid, die met de werkelijkheid niets te maken heeft. Toulouse-Lautrec was een uitmuntende waarnemer en een zeer begaafde tekenaar. En anders dan Van Gogh heeft hij nog wel even kunnen genieten van zijn roem. In 1891 werd hij in één klap in heel Parijs bekend door een affiche voor de Moulin Rouge, een cabarettheater in Parijs. De Moulin Rouge was een symbool van het bohemiaanleven. Er waren extravagante shows geïnspireerd door het circus, waar vaak veel meer bloot te zien was dan men nog netjes vond. Vrouwen dansten er bijvoorbeeld de cancan. Daarbij tilden zij hun rok op en schopten ze een been zo hoog in de lucht dat er onder de rok gekeken kon worden. Men sprak er schande van. Ook Toulouse-Lautrec liet zich inspireren door Japanse prentkunst, met name voor de affiches die hij maakte, en introduceerde daarmee veel nieuwe stijlmiddelen. De schetsmatige werkwijze, de duidelijke omtreklijnen, de grote kleurvlakken die vaak losstaan van de vorm, de merkwaardige afsnijdingen en het vlakke, decoratieve karakter met weinig of geen perspectivische ruimte of atmosferische diepte waren zeer effectief voor aanplakbiljetten. Maar deze stijlmiddelen werden ook door jongere kunstenaars overgenomen. Toulouse-Lautrec, Paul Cézanne, Vincent van Gogh, Paul Gauguin en Georges Seurat, die we al in een vorige video hebben leren kennen, zijn de belangrijkste kunstenaars van het post-impressionisme. Allemaal hebben ze grote invloed gehad op de ontwikkeling van de kunst en op het ontstaan van wat we de moderne kunst zijn gaan noemen. Doordat deze kunstenaars en hun navolgers het zo goed mogelijk nabootsen van de zichtbare werkelijkheid niet meer belangrijk vonden, ontstond er opeens oneindig veel ruimte voor verandering en vernieuwing. De vernieuwingsdrang werd verder gestimuleerd door de al beschreven afkeer van de jonge vooruitstrevende kunstenaars van de bekrompen middenklasse. Dat leidde tot een grote hoeveelheid opvallende stijlen en bijzondere experimenten. Maar daar gaan we het over hebben in een volgende video. Vond je deze video interessant? Vergeet dan niet deze te liken en abonneer je op ons kanaal. Graag tot de volgende keer.